We beginnen met het bericht dat er een man is doodgeschoten bij de rotonde van Zeegu. Dat gebeurde vanochtend vroeg om 1 uur. Toen kreeg de politie een melding van een schietincident op de weg naar de luchthaven vanaf het verkeersplein Hubert Yubi Kirindongo, voorheen bekend als de rotonde van Zeegu. Er werden eenheden naar het incident gestuurd. Ook kregen ze een melding dat er 1 slachtoffer zelf naar het CMC is gegaan. Het andere slachtoffer lag bij de rotonde en bij aankomst van de politie vertoonde hij geen tekenen van leven meer. Ambulancepersoneel dat eveneens ter plaatse kwam, kon niets meer voor het slachtoffer betekenen. Er is een onderzoek begonnen, want er was in de buurt een feest. En het lijkt erop dat na afloop van het feest of tijdens het feest er ruzie is uitgebroken en dat er is geschoten. De man die aangetroffen werd, het lichaam daarvan, is Steven Zimmerman. Hij is 26 jaar oud en de politie trof meer dan 40 kogelhulzen aan. Dus de zaak is in